Hoe lang zit je nu al in het vak, René? Volgend jaar ongeveer een jaar of 10. Ja. Gaan we dat nog speciaal vieren? Nou, volgend jaar staan er een hele hoop dingetjes. Zitten in ieder geval in de pen. Ja. Misschien wel een fanreis. Ja, daar ben ik ooit 10 jaar geleden mee begonnen. Dan heb ik 2 keer de fanreis gedaan. En misschien ook wel een concert. Zo'n tuinconcert wat ik toen deed in 2009. Ja, ik heb eigenlijk alles een beetje gedaan wat er eigenlijk is. Een theatertour heb ik nog nooit gedaan, dus dat lijkt me wel leuk. Ja, grote evenementen, ja. Alle grote dingen in Nederland, ja, daar heb ik al bij gestaan. Gelderdoom, Arnhem. Ik sta dadelijk in mei sta ik weer bij 3 dagen bij de Toppers. In de Amsterdam Arena voor de 2e keer. Nou, ben ik ook best trots op dat ze mij daarvoor gevraagd hebben. Dus ja, daar zijn toch allemaal leuke dingen in het leven. Dus mijn verlanglijstje, ja, die is eigenlijk wel een heel eind compleet. Ja, dat is toch mijn ding, liedjes schrijven en soms met hulp, soms zonder hulp. En ja, dat is gewoon hetzelfde als een huis bouwen. Je begint met een fundering en ja, dat is heel erg leuk om te doen. En als het dan een leuk liedje is en het wordt weer een single en het gaat dan iets doen. Ja, dat is het mooiste wat er is. Als dadelijk hier al die mensen dadelijk hele ho mee brullen. Het allereerste liedje wat ik schreef destijds. Ja, dan doet dat toch wel iets met mij. Dat vind ik toch mooi. Het meest bizarre, ja, dat er dan bij mij thuis in de achtertuin 6000 mensen komen die dan speciaal voor mij komen. Dat is eigenlijk wel, ja, als je er goed over nadenkt, is dat toch eigenlijk wel heel bijzonder. Ik wil niet zeggen bizar, maar wel bijzonder.